Wim van der Meren, bestuursvoorzitter van zorgverzekeraar CZ, een van de sprekers op het Nationaal Zorgdebat. In uw betoog ageerde u tegen het idee dat blijkbaar nog in de zorg leeft dat er zoiets als gratis bier bestaat. Kunt u dat toelichten? Nou ja, je ziet dat de meeste patiënten alles willen hebben en niet te veel premie willen betalen. En dat gaat natuurlijk niet samen. Alles hebben kost ontzettend veel geld. En ik ben bang dat het te veel geld gaat kosten en daarmee dat het de solidariteit ondermijnt. Dat vergt dus dat u als zorgverzekeraar af en toe stevig moet optreden. Tezelfde tijd komt u dat op een hoop kritiek te staan, ook uit de politiek. Daar leven nu ideeën om die zorgverzekeraars maar helemaal af te schaffen, te vervangen door het Nationaal Zorgfonds. Goed idee? Nee, dat fonds is natuurlijk helemaal geen goed idee. En een van de mooie dingen is dat wij af en toe best nee durven zeggen als men ons die mogelijkheid laat. En politici durven helemaal geen nee te zeggen. Die zeggen altijd ja, dit moet, ja, doet, dit moet. Maar per saldo mag het niks kosten. Dat is natuurlijk wel een enorm probleem. Wij hebben de rol gekregen om te letten op de toegang naar de zorg, de kwaliteit van de zorg en de kosten. Nou, die eerste twee, dat is hartstikke goed geregeld. En die kosten die lopen gewoon echt uit de hand. En het mooie is, we kunnen af en toe nee zeggen omdat er ook onzinnige dingen gebeuren. Maar dan moet je ons wel die mogelijkheid geven. En dan moet je niet zeggen, nou, het is eigenlijk niet meer zo nodig om een contract met de zorgverzekeraar te hebben. Het kan ook wel zonder en via restitutie vergoeden we alles, ook beroerde zorg, ook onzinnige zorg. Dat moet niet. Wij moeten de mogelijkheid hebben om zorg die niet nodig is of die te duur is, om die gewoon niet in te kopen. Daarmee wint u niet altijd de populariteitsprijs als u zelf aangeeft. Nee, daar zijn we ook niet op uit. Wij zijn erop uit om een maatschappelijk belangrijke rol te vervullen. En we winnen natuurlijk wel een beetje de prijs als wij de premie een beetje in de hand houden. En de afgelopen jaren is die zo gestegen dat ik echt van heel veel mensen heb gehoord, dit kunnen wij bijna niet meer betalen. En is er maar één mogelijkheid, minder geld uitgeven aan zorg. Hoe gaan we dat doen? Nou ja, dingen die onzinnig zijn, die kunnen eruit. Marcel Levy en Ernst Kuipers die hebben een lijst gemaakt van niet meer doen. Dat zou misschien wel om 20% van de zorg gaan. Wij investeren erg in het fenomeen samen beslissen. De dokter die veel meer met de patiënt nagaat. Maar wat wilt u nou? Wat verwacht u? En denkt u dat het helpt? Bij heel veel ingreep moeten wij ons ernstig afvragen of de patiënt er echt beter van wordt. En baat het niet, het schaadt altijd. En dan de politiek. Wat moet een nieuw kabinet, wat u als zorgverzekeraar betreft, beslist wil of beslist niet doen? Nou, ik zou het fijn vinden als er eigenlijk het vorige kabinet was eigenlijk start met het idee dat de Natura-polis er alleen maar was en niet de restitutiepolis. Zodat wij gedwongen zijn om goede zorg voor al onze verzekerden in te kopen. En zij niet langs ons kunnen gaan shoppen naar dingen die mogelijk te duur zijn en onzinnig zijn. En heb nou eens het vertrouwen, wij willen die verzekerden niet kwijt, dat we dat gewoon heel erg goed gaan doen. Maar wel met de portemonnee van die verzekerden, zodat het financieel niet uit de hand loopt.